Yo mensen van Dutch Gaming en jullie kijken naar The Sims 4. Vandaag gaan we dus weer The Sims 4 oppakken waar we eigenlijk zijn achtergebleven, maar ook weer niet helemaal. We gaan met nieuwe personages beginnen en ja, ik vond het wel eens een keertje weer tijd worden voor The Sims. En ik heb ook een paar mensen gevraagd, natuurlijk, of ze het leuk vonden dat ik hun na ging maken op The Sims. Dus zoals je kan zien, Rex van Zombie Squad Alpha, Ridiculous Mike en mezelf, maar ze lijken nu natuurlijk nog niet op ons. Dus we gaan ze nu eens eventjes lekker customizen. Dus we gaan als eerste, wat ik van hun weet, ja, is denk ik van Rex, ja, die is een kok. Die is een kok, een YouTuber. Dus ja, heb een gezin. En ja. En hij zijn hart zit op de goede plek. Dat weet hij sowieso, want hij helpt iedereen. En iedereen helpt hem ook natuurlijk, hè, Rex. Natuurlijk, Rex. Dus ja, dit is een moeilijke keuze, want ik zit te denken, twijfel over een gezin. Of met iets met eten. Even kijken. Gezin, zulke sims houden van de gezinsband. En sneller en sterker. Sneller en sterker zien worden. Voedsel. De sims smaaksensatie van voedsel. Smaaksensatie maken voedsel en drank van een betere kwaliteit. Ik weet het niet. Dit is een moeilijke voor mij. Ik ga voor de voedsel. Mocht het nou niet zo zijn. Meester kok. Ik denk wel dat zijn doel ook deels ja, gezin is en familie. En voed iets met eten. Dus ik hou het daar even op. Ik weet het niet zeker, maar oké. Even kijken. Wat ik van jullie allemaal weet. Dus even kijken. Nou, gestorven ben je sowieso niet. Netjes, dat weet ik niet. Soms ben je sowieso niet. Veel vraat. Het is een moeilijke keuze. Je bent sowieso een bro, dat weet ik wel. Je bent een bro. Dat is een. Je bent een bro. Een hekel kinderen, dat weet je, heb je sowieso niet, want je hebt een dochtertje. Dus. Kijk, hier een familie oprichten. Dat lijkt me wel logisch. Dat vind ik leuk. Vrolijk. Ja, we maken je ook natuurlijk vrolijk. Oh, heb je hem? Kan ik nu ook al zeggen van ja, kijk. Even kijken. Oh. Niet daarmee klooien, we gaan jou dat sowieso. Ja, met zarps. Kijk, nou, dat niet. Middelmatig en lekker gespeed, ja. Kijk, dan moet natuurlijk wel een beetje de Sims. Ja. Lol. Even kijken, nou, ik vind dat wel iets te. Dat is te. Beetje normale Sims look en dan natuurlijk wel wat. Ja, ik zie jou hier wel voor aan. Tatoeages. Jij hebt een tatoeage. Ik heb dat gezien, Rex. Ik heb jou een tatoeage zien dragen. Even kijken. Ik weet dat jij een tatoeage hebt op je handen. Heb jij een tatoeage? Dat weet ik. Maar bij de Sims laten ze dat niet toe. Dus. Even kijken. Ah! Ik ga hiervoor. Ik weet niet of het jouw keuze is voor een tatoeage, maar ik weet dat jij een tatoeage hebt. Dat weet ik wel. Hou hem gewoon zwart. Maar misschien is dat iets voor in de Sims 5, wat misschien ooit gaat uitkomen. Ik weet het niet. Ik vind jou niet echt zo'n. Ja, ik weet eigenlijk niet wat jouw kledingstijl is. Dus ik baseer het op datgene wat ik heb gezien, lieve mensen. En zoals jullie kunnen zien, ik heb hier ook dat witte laken achter me. Ik ben bezig met een studio een beetje ja, opbouwen. Ik heb ook een paar lampen besteld. En dan gaat het rookmelder ding. Even kijken. Ik wil. Mag dat ding uit? Ja, dit lijkt me wel iets voor jou. Korte broek, nee, spijkerbroek. Kijken. Ik vind jij wel een spijkerbroek type. Die armbanden die mogen wel van mij apart weg, want ik weet, dat draag jij denk ik niet. Ik weet het niet zeker. Ik doe het op gebaseerd wat ik op heb gezien. Handschoen, waarom heb ik handschoen? Heb ik handschoen aan? Nee toch? Zijn er geen inbrekers? Of zijn we inbrekers? Nee, we zijn geen inbrekers. Even kijken. Bril, schoenen. Dat lijkt me, dat is te verwijfd. Kijken. Ja, ik weet niet of de combinatie goed klopt met elkaar, maar ja.
avond. Avond, avond, avond. Dit lijkt me wel iets voor jou. Dit lijkt me sowieso iets voor jou. Wacht even, de gezichtsbeharing. We zijn de gezichtsbeharing vergeten. Dat vergeten we nog. Hoofd. Ik weet niet wat voor oogkleur jij hebt, dus. Dat is wel pittig jammer. Het hoofd een beetje aanpassen, want dit ziet er niet echt iets uit van waar ik zeg van ja, hier word ik vrolijk van. Jouw hoofd is te groot, man. Jouw hoofd is te groot. Snorretje. Dit is wel een beetje rex, ja. Kijken of dit. Oh. Ik ben hier zo slecht altijd in met dit soort dingen een beetje aanklooien. Ik heb altijd meestal de basisinstellingen gewoon. Oh. Ik wil die ogen wat groter. Hoe krijg ik die ogen groter? Geef me gewoon grote ogen, man. We maken er geen lumpia van. Ja, dit zal denk ik wel een beetje moeten doen. Die ogen alleen al dat. Ja. Haar. Ik weet eigenlijk niet of jij veel haar hebt, Rex, eigenlijk, heel eerlijk gezegd. Dus we gaan een beetje hiervoor. Ik denk een beetje een blondish idee. Nee, we houden het hier wel op. Oogkleur weet ik eigenlijk niet. Dat doe ik dus even naar eigen keus. Ja, ik denk dat wel, ja. En je draagt een pet, dat weet ik sowieso. Jij draagt een pet. Bij al jouw video's heb ik je eigenlijk wel altijd met de pet gezien, dus. En die bril mag ook wel opdonderen. Oorbellen, dat weet ik eigenlijk niet. Draag jij oorbellen? Niet zover ik heb gezien eigenlijk, dus die gaan uit. Oh. Hallo, dat gaat iets te ver. Een petish. Even kijken, ik heb eigenlijk nog nooit een pet gekozen. Dit lijkt me wel iets voor jou, heel eerlijk gezegd, Rex. Dit lijkt me echt iets voor jou. Nee, toch niet. Dit is wel iets leuks, maar het is niet jou. Dit past niet bij jou. Kijk, nou, ik ga dan toch voor deze. Dit is een beetje een neutrale pet. Mocht je nou niet leuk vinden, Rex, laat even vast weten hier in de comments beneden. En doe ook even, mensen, doe ook vast even een duimpje omhoog voor dit. Als je hier meer van wilt zien, natuurlijk. Even kijken. Sport. Ik vind je een. Mensen nemen dit ook natuurlijk niet al te serieus. Dit is gewoon ook een beetje voor de fun. Ik heb toestemming gevraagd voor van ze, dus. Houd hier ook. Let erop. Ja. Dit vind ik wel cool. Wat voor schoenen zijn dat nou weer? Huh. Lijken net op tenen. Lijken net een beetje op tenen hier. Tenenkaas. Ja. Nachtelijke kleding. Ja. Vind ik wel oké. Okay. Uitgaan. Rex, ja, hij lijkt me wel echt wel een partybeest. Dus laten we eens even kijken wat voor party shit we allemaal kunnen hebben. Ja, ik vind het echt wel iets bij jou passen. Van. Nee, dit is eigenlijk. Die stropdas maakt het nichterig. Dat maakt het echt nichterig. Net alsof je een fucking presentator bent van een nichtershow. Nee, dat ben je dus niet. Dat ben jij niet. Oh. Eens even kijken wat we in het assortiment hebben liggen. Ja, dat. Maar. Ja, misschien even iets andere broeken bij. Ik ben wel van de spijkerbroeken, lieve mensen. Ik ben van de spijkerbroeken. Dit lijkt me wel iets voor jou. Zo zie ik jou eigenlijk nog in de jongere jaren eigenlijk wel uitgaan. Gimpen. Ja. Oké, eens even kijken. Wat hebben we aan de zwemartikel? Oh. Ja, dit vind ik wel iets voor jou. Oké, Mike, nu ben jij in de beurt. Dus kijk, wat weten we van jou? Je bent een ober. Je hebt een gezin. En. Ja, ik weet eigenlijk niet. Dat zijn eigenlijk de enige twee dingen die ik wel iets van jou weet. Dus. Ja, ik zou ook eigenlijk zeggen iets met eten, maar ik weet niet. Jij bent. Ja, dat ben jij eigenlijk ook. Je bent best wel gezellig altijd, dus.
Ik denk dat jij wel een wereldvriend bent. Ja, dat denk ik. Jij bent een bro? Hoho! Even kijken of er nog meer... Dief, je bent een grapjas. Je kan eigenlijk... je bent een best wel een grapjas en een vrolijk persoon. Oh, Sjoeske! Oké. Dat is één. Gezicht. Eigenlijk moet ik de huidskleur hebben. Wat ik van jou weet van jouw video's, ben jij lichtelijk getint? Ik wil het ook niet te ver maken, dus... Dit lijkt me gewoon te... Ik vind jou best wel blauw. Heel eerlijk gezegd, Mike. Ik vind jou best wel blauw of groen. Maar ik vind deze kleur best bij jou passen. Kijk, de gezicht. Kijk, dan ben ik vergeten bij Rex. Sorry, Rex. Jouw haar. Dat hebben ze niet echt volgens mij. Kort. Wat hebben jullie kort? Nee. Komt denk ik wel in de buurt dit. Dit komt best wel bij jou in de buurt, Mike. En dan zou ik zeggen van mooi paar. Ja, dit past echt bij jou. Dit past bij jou, Mike. Dit past echt wel iets bij jou. Oké, Mike, laten we jou eens even afmaken. Laten we... Nou, eigenlijk heb jij niet zo kort haar. Ik denk, we houden het eventjes hier op. Je hebt wel een baardje. Even kijken. Een baardje, een snortje. Ja, baardje. Je hebt een plukje onderaan je kin, dat weet ik wel. Moeilijk. Ik ga voor jou voor deze. Kijk jouw ogen, joh. Ja, dat. Ja, ik geef jou een mooie blauwe ogen. Jij draagt geen pet. Kijk, wat heb je nog meer? Even kijken. Jij draagt geen oorbellen of bril. Nee, jij draagt eigenlijk wel een bril af en toe. Dat is me wel opgevallen. Jij draagt af en toe wel een bril. Dus. Ik weet niet, wel bril, geen bril. Dat laten we nog even open. Oké, nou, ik denk dat Mike is. Kijk, jij mag wel iets minder dik. Clunky episode. Iets. Ah. Ietsje dat. Even kijken. Waar ben je een type voor, lijkt mij? Dat lijkt me wel iets voor jou. Broeken. Ik weet eigenlijk niet welke kleur jij van jou eigenlijk goed vindt. Houd het op spijkerbroeken. Spijkerbroeken zitten eigenlijk altijd goed, mensen. Schoenen zijn goed. Avondkleding. Dit lijkt me wel iets voor jou. Gewoon, ja. En dan zou ik zeggen van, ja, een bril. Ik denk dat jij zelf wel vaak een bril draagt, denk ik. Maar mocht het er niet zijn, laat dat vast even weten, Mike. Of laat via Skype weten, dan passen we het natuurlijk aan. Een sporter, ja, dat lijkt me... Nee, dat is niet echt iets voor sportkleren. T-shirts. Ja, dat is wel iets voor sport, sportbroek. Nee, houden we zo. Schoenen. We gaan eventjes iets sneller doorheen, lieve mensen. We gaan even wat doorheen wachten. Want ik wil mezelf ook nog, natuurlijk voor mezelf, eind van de video ook nog eventjes gedaan hebben. Jij daar hebt... Nee, geen pet. Pet moet weg. Avondkleding. Is goed. Party. Ik zie jou eigenlijk, Mike, ik zie jou persoonlijk, als ik aan jou denk, aan party ding, dan zie ik jou wel voor iets voor me. En dan, kijken, gewaden. Nou, datgene wat ik eigenlijk voor me zag, is er niet. Maar ik denk dat jou iets voor jou iets als dit. Helemaal als je bijvoorbeeld eten aan het opdienen bent, zie ik je wel voor aan als dat. En de zwemkleren. Nee, joh, nee, dat gaat gewoon iets te ver. Ja, dat is beter. Wie gaat dan nog zwemmen met een t-shirt aan? Even serieus. De sexy ladies moeten toch wel een beetje iets kunnen zien. Zo, bam. En nu mezelf. Nu komt mezelf, lieve mensen. Ik vind mezelf, ja... Ik ben lief. Weet eigenlijk veel. Ik ben best wel creatief. Net sommige dingen, maar niet in de schilderen creatief. Een beetje populair ben ik nooit geweest. Van natuur, ja, ik ben een beetje van fuck de natuur. Lief, nee, dat ben ik. Ik ben ook wel een beetje uit op geld. Sportief. Ik ben geen bodybuilder. Dat weet ik wel.
afwijkend. Ja, ik ben hartstikke afwijkend. Ik ben zo gestoord als ik maar kan. Wizkid, Nurburgrind. Dus deze sim wil zowel slim als handig zijn. Nou, dat is wel denk ik iets van mij. Dat heb ik nog niet vaak gedaan. Even kijken. Ik ben sowieso een bro. Yes! Woo! Yes! Aha! Ja, dat ook. Netjes, dat ben ik sowieso niet. Gestoord, sowieso, maar dat doen we niet. Ambitieus, ja. Oh. Oké, en nou gaan we mezelf eens even snel aanpassen. Even kijken. Normale wenkbrauw. Even kijken. Nou, ik heb wel altijd een beetje blondisch haar, maar ik kies altijd voor bruinig. Bruinisch. Nee, ik vind dat lijkt te veel op een hippie. Ja, doen we dat. Oogkleur, dat vind ik zelf. Ik vind zelf bepaalde kleuren best altijd wel mooi. Daarom kies ik ze eigenlijk altijd. Gezichtshaar oprotten met dat gezichtshaar. Ik ben geen baardjes, man. Ondanks dat ik het wel lichtelijk heb. Dat valt er misschien niet te zien, maar oké. Okay. Lipjes. Nee, de lipjes vergeet ik helemaal. Kin, gewoon een normale kin. Oren, laat me lekker zo. Neus. Oh, dat vergeet ik eigenlijk om aan te passen nog. Fuck. We houden het wel een beetje op de normale neus, normale mond. Nee, gewoon normale lippen. Nou, eigenlijk zo kijk naar Mike's huidskleur, denk ik toch wel iets donkerder. Ja, dat is wel beter. Mijzelf eigenlijk ook wel. Ja. Ah, Shunik. Ja. Even kijken. We gaan mezelf even aankleden. Strepen. Lelijk. Ieder, dat is zo'n lichtere. Godverdomme. Ja. Broek. Mooie spijkerbroek. Schoenen. Ik ben wel een beetje van de stevige schoenen. Doen we dat. Even kijken. Ik vind ze altijd wel zelf wel een beetje leuk van pak. Pak, ik wil van wel wat van pakken. Dan moet ik wel dat nette schoenen er natuurlijk onder. Geen grimpen natuurlijk. Laarzen. Echt vaklaarzen, echt serieus. Ja, dat past er wel onder. Sport. Ja. Joggingbroek vind ik eigenlijk altijd bij de sport horen. Dan horen de grimpjes natuurlijk grimpen onder. Mooie gooie grimpen. Nacht. De nacht is je shit. Dat mag weg. Oh. Nou, ik slaap in ondergoed. Fuck. Serieus. Pantoffels. Pantoffels. Maar we wonen zo in huis, dus. Doe dan maar wel iets van een broek. Doe dan dat maar. Kortjes broek. Uitgaan. Oh, die ketting mag blijven van mij. Die ketting mag wel blijven. Ja, dit. Nou, ja, dit past wel. Mooie set. Dan deze spijkerbroeken onder. Oh ja, ik vergeet zelf nog eigenlijk hetzelfde belangrijkste. Dat zien jullie eigenlijk nooit. Maar ik heb een oorbel, mensen. Ik heb een oorbel. Dat weten jullie niet, maar ik heb er wel een. Mag één kant ook? Voorheen kon dat namelijk wel. Is dat zo voor 50? Serieus? Voorheen kon je altijd zeggen van ik wil één oorbel. Nee, mag niet. Oké, dan niet hoor. Dan niet. Yep. Waarom heb je altijd de hele tijd die schoenen? Even serieus. Zo. Nee, Mike, dat kunnen we niet maken, hè? We kunnen niet allebei hetzelfde dragen. Dat gaat niet. Even kijken, dat gaat niet. Even kijken wat iets anders. Ik zie, nou, dit lijkt me nog wel iets voor jou. Ja, dat lijkt me nog iets voor jou. Dat is beter.
Maar mensen, doe even een blauw duimpje op deze video. Mocht je deze nou leuk vinden, dus het begin eigenlijk van de, ja, van de gekke squad. De gekke squad, nou dat klinkt eigenlijk best wel stom, maar oké. Maar het is het begin van een nieuwe serie, mijn lieve mensen, op Dutch Gaming. Van ja, een oude nieuwe serie, dus ja, doe een blauw duimpje omhoog. Abonneer jezelf op Dutch Gaming. Volg ons op Twitter, Twitch en op Facebook. Links staan hier beneden in de beschrijving. En misschien binnenkort doet het ze screen het ook als ik de lamp heb. En ze keep it to keep it Dutch. En ik zie jullie graag de volgende keer terug. Later!